Honderden, duizenden, tienduizenden en misschien wel honderdduizenden bouwblokjes lagen dit weekend in de evenementenhal. De hal was volgebouwd met standjes en Lego-blokjes en werd allemaal geïnitieerd door Afvuls, volwassen fans van Lego. En we vinden dat we erg samen moeten komen, dat doen we dan 3 keer per jaar. Venray, Gorinchem en Hardenberg. Onze voormalige eigenaar Herman van der Most en zijn zoon Vincent van der Most, dat zijn goede vrienden van Paul Wolters. En zo is de samenwerking tussen evenementenhal ontstaan. En daardoor is er ook in Gorinchem, Hardenberg, wordt daarmee samengewerkt. En als je die samenwerking aangaat met een publieksbeurs, dan wil je de mensen uit de buurt trekken. Duitsers komen, Belgen komen. Dus dat is leuk. De fans van de Deense blokjes kwamen van heinde en verre naar Venray. Sebastiaan kwam zelfs helemaal uit Roosendaal. Maar hij heeft alleen niet zoveel steentjes thuis. Niet echt zoveel, maar ik speelde niet mee. Ik doe het alleen maar voor de kunst. Voor de kunst? Kijk, dus niet eens alleen voor het spelen. En maak je dan ook steden of dorpjes of doe je meer andere dingen? Ik maak meer auto's en poppetjes. En hoe lang doe je dat al? Ik weet niet hoe lang, maar ik denk wel heel lang. Ook Jasper is een fanatieke bouwer en heeft zelfs zijn eigen flipperkast ontworpen. Hij was al een poosje aanwezig op de beurs. We hebben het vrijdag opgebouwd en ja, ik spaar mijn hele leven al door eigenlijk Lego. Dus eigenlijk ben je al je hele leven bezig met dit wat hier vandaag staat? Ja, eigenlijk wel. Op de beursvloer was ook Michael Arts aanwezig. Hij is zelfs Guinness recordhouder van een Lego onderdeel. Guinness World Record heeft in Londen op een Lego evenement zoals deze, maar dan een paar maten groter, een meting gedaan van ons circuit. Dat begon met 88 stuks in 2014. Het feit dat ik ermee ben gaan bouwen is de schuld van mijn vrouw. Maar dit heb ik al een aantal jaren tevoren al op Lego World, toen de tijd nog in Zwolle gezien. En een aantal mensen hadden ook van dit soort apparaatjes gebouwd. Dat is toch wel lekker leuk. Lekker, ja, en zoals we nou met z'n allen ons staan te vergapen, deed ik dat toen ook op Lego World. En het heeft tot 2008 geduurd voordat ik ze zelf ben gaan bouwen. En hoeveel steentjes, motoren en wat zit hier allemaal voor werk in? Nou, er zit in ieder geval een hoop werk in. Het is een hele hoop puzzelwerk. En hoeveel steentjes? Geen idee. Er zijn een paar van, daar heb ik een bouwtekening gemaakt en van daarvan weet ik het dus. Nou, want dit stukje software telt ook meteen alle blokjes die erin verwerkt zitten. Dus daar kan ik wel een beeld van hebben, maar is een totaliteit? Echt geen idee. Hoeveel uren? Weet eigenlijk ook niemand. Als het simpel is ben je in een paar uur klaar, maar soms heb ik van de hele lastige dingen erbij zitten. En vervolgens ben je dus ook vanzelf langer bezig om dat te ontwikkelen, om dat vooral ook door te ontwikkelen. Dit jaar was de 3e editie van het bouwevent. Ondanks dat het samenviel met het Sinterklaasweekend, kijkt de organisatie tevreden terug. We hebben minder bezoekers als verwacht, daar ben ik heel eerlijk in. Maar de gezelligheid is daardoor wel toegenomen, omdat je veel meer tijd met elkaar hebt. En het publiek is ontzettend aardig dit weekend. En heeft u bouwblokjes gemist? Houd dan eind mei in de agenda geblokt. Want dan vindt in Gorinchem namelijk een nieuwe editie plaats.